Ik zoek nog iets in mijn glas. Nonna, nonna, gouden plekje niks voor jou, mijn nonna. Kom op, wat een beetje, geef mij nog een beetje. Ik zoek nog iets in mijn glas. Zet de boer is wat je zoekt, zet de boer wat hij zo is. Die icy facey drank in draai. Die stoel hier langzaam bij je slim.